Rijkswaterstaat neemt maatregels om onvarings voor skippen bij Bregen te voorkomen. Ze maken onder andere op verschillende kanalen bij Bregen maximaal 6 km in de uur veen worden. Rijkswaterstaat neemt deze maatregels omdat het al hier verschillende Bregen bots kan rekening naar onvarings. Goed 200.000 mensen hadden al rond de dagen een bezoek gebracht onder talshipsraces in Haas. Daarmee leidt het tal bezoekers leger als verwachten. De organisatie hoopt op zo'n 350.000 mensen, maar het minderwaar van sneeuwen is de oorzaak van het legere aantal bezoekers, zei de organisatie. Het WK voetbal in Brazilië zit erop voor assistent skietsrechter Erwin Seinstra van Dronriep. Omdat Oranje in pleet staat voor de hele finales, maar het Nederlandse skietsrechtersteam onder leiding van Bjorn Kuipers geen wedstrijd meer leiden. Seinstra kwam 3 keer in actie op het WK. Nieuwe Westra ging gewoon terug in de Tour de France. De hutfietser van de 10 wie juist bij de tweede etappe belutsen bij een valpartij. Westra had les van de knibbel en kniesderribben. Op Twitter liet weten dat er last had, maar dat er wel voluit verder kan. De hutfietser was juist de 92ste. Joen en vannacht bleef het droeg, de temperatuur leidt om de 12 graden heen. Morgen is nog zonneschijn, maar let er op de dag meer bewolking en wat regenwetter. Het wordt er zo'n 20 graden.